Ik spreek namens de Partij voor de Dieren. Dank u wel, voorzitter. Voorzitter, ik begin met het kabinetsplan Nederland Circulair in 2050. Het is een heel ambitieus plan en mijn complimenten daarvoor. In 2050 hebben we geen afval meer en gebruiken we nog alleen maar hernieuwbare stoffen. Ook mijn complimenten voor de brede en integrale benadering van het kabinetsplan. Tegengaan van voedselverspilling, duurzame grondstofwinning, bewuste consumenten, alles komt aan bod, alles staat erin. Goed, voorzitter, de bestemming is dus helder, maar dan, hoe komen we daar? Hoe bereiken we dat doel? Er gaat namelijk een hele grote kloof tussen de situatie anno nu en de ambities voor 2050. Per Nederlander produceren we nu 4 keer zoveel afval als in 1950. Jaarlijks produceert Nederland zo'n 60 miljoen ton afval. Het afval neemt dus niet af, maar het neemt toe. En het probleem is niet alleen het produceren van afval, maar ook het verbruik van grondstoffen. Die zaken staan natuurlijk niet los van elkaar. Als iedereen in de wereld dezelfde ecologische voetafdruk zou hebben als de gemiddelde Nederlander, dan zouden ruim 3 aardbollen nog niet voldoende zijn. Reden genoeg om de wijze waarop wij de aarde gebruiken en leeghalen te beperken en afval te gaan gebruiken als grondstof. Daar zijn we het over eens. Circulaire economie dus. En dat vraagt om urgentie, maar we zien tot nu toe nog weinig hele concrete actie. Is de staatssecretaris bijvoorbeeld met mij eens dat de circulaire economie niet alleen gaat bijvoorbeeld over voedsel weggooien, maar ook over de milieuonvriendelijke manier waarop voedsel geproduceerd wordt? Een grote verspilling van grondstoffen gebeurt in het maag-darmkanaal van de dieren- en de vee-industrie. Die worden namelijk gevoed met soja, afkomstig van plantages uit Brazilië. Het is natuurlijk veel efficiënter, gezonder, beter voor het klimaat ook, als mensen zelf die plantaardige eiwitten gebruiken als voedsel. Graag een reactie daarop. Voorzitter, het kabinet kiest voor een aanpak waarin vrijblijvendheid en polderen toch centraal staan. Maar voorzitter, met polderen komen we er niet. En daarvoor waarschuwt ook het Planbureau voor de Leefomgeving. De heer Wassenberg, voordat u daarop doorgaat, ik zie dat de heer Houwers, die spreekt namens het Lidhouwers, een vraag aan u heeft. De heer Houwers. Ja, voorzitter, ik hoor de heer Wassenberg spreken over de efficiëntie van dat plantaardig materiaal. Betekent dat dan per saldo ook dat hij iedereen zou willen verplichten om dat op die manier te doen? En streeft hij daarmee naar een verbod om bijvoorbeeld vlees te eten? Want dat zou dan uiterste efficiëntie zijn die hij nastreeft. En dat lijkt me toch wel erg ver gaan. Nou, voorzitter, daar pleit ik niet voor. Als je gaat kijken naar de voedselconversie, dat betekent voor dat je naar een rund kijkt, er is 20 kilo soja nodig om een rund 1 kilo zwaarder te laten worden. Dus een ongelooflijk inefficiënte manier van voedsel produceren. Wat de Partij voor de Dieren in ieder geval voorstaat, dus als je dat vlees wil eten, betaal dan in ieder geval als consument ook alle kosten die eraan verbonden zijn. Dus de milieuvervuilende kosten, de kosten van de klimaatverandering. Dus dat betekent dat je dat zou moeten beprijzen. Dus we willen geen verbod op het eten van vlees, maar wel zorgen, daar is iedereen het over eens, vlees draagt onevenredig bij aan de klimaatverandering. Probeer dat zoveel mogelijk te beperken. En Nederland kan daaraan bijdragen, want alleen in Nederland hebben we al 550 miljoen dieren die we elk jaar in de vee-industrie fokken. Koeien, varkens, 408 miljoen kippen. Dus beperk dat nou zoveel mogelijk. Dan spaar je aan de ene kant het regenwoud in Brazilië, de groene long van de aarde. En aan de andere kant zorg je dat er ook gewoon veel minder CO2 en methaan de lucht ingaat. Dus je beperkt het broeikaseffect op 2 manieren. Enerzijds door bos in stand te houden, anderzijds door minder uit te stoten. En dat zou je inderdaad met bijvoorbeeld prijsdruk kunnen bevorderen. De heer Houwers, voor zijn vervolgvraag. Ja, vervolgvraag, vervolgopmerking. Ik ben gerust. Eén moment, de heer Wassenberg, uw microfoon, die moet u uitdoen. Enige maat gerustgesteld dat er inderdaad geen verbod komt. En als je kijkt naar kosten, dat kan altijd. Maar dan zou ik de heer Wassenberg ook willen uitdagen om ook te kijken naar de opbrengsten. Want die door hem zo vervoeide vee-industrie, of beter gezegd agrarische productie, die brengt ook heel veel voordelen voor ons als Nederland, voor heel veel mensen in dit land. En ik denk dat je daar niet alleen, zoals hij helaas wel doet, negatief naar moet kijken. De heer Wassenberg. Voorzitter, de boeren of de producenten, moet ik zeggen, klagen steen in been, omdat er veel te veel aanbod is en veel te weinig vraag. De prijzen zijn gekelderd. Het is bulkproductie. Het is marginaal. De opbrengsten voor de Nederlandse economie zijn marginaal, maar de negatieve milieueffecten zijn des te groter. Dus dat ligt echt, die balans is ver te zoeken. Dank u wel. En voor de oververwijzing naar de landbouwbegroting. U vervolgt uw betoog. Voorzitter, ik zei net, het kabinet kiest nu nog voor een aanpak waar te veel vrijblijvendheid centraal staat, polderen.
En mijn laatste woorden waren, geloof ik, met polderen komen we er niet. En daarvoor waarschuwt ook het Planbureau voor de Leefomgeving. En advocaat Rogier Hurgner zegt het zo, citaat, met een overheid van pappen en nathouden, die we nu te vaak tegenkomen, weten de Coca-Cola's en Albert Heijn's van deze wereld wel raad. En inderdaad, daar weet het bedrijfsleven ook wel raad mee. Neem als voorbeeld de pilot met een beloningssysteem als alternatief ons huidige statiegeldsysteem. Dat is natuurlijk een treuzeltechniek. Afvalbeleid, inzamelen van flesjes, is iets voor schoolkinderen, sportclubs. Maar afvalbeleid zou zich moeten richten op alle potentiële vervuilers, op alle consumenten dus. En niet alleen op dat handjevol dat zwerfvuil inzamelt. Circulaire economie is niet alleen iets voor schoolkinderen of sportclubs. Een circulaire economie moet echt doordringen in de haarvaten van de samenleving. En als we zwerfafval kunnen voorkomen, hoeven we het ook niet op te ruimen. Het moet gaan om afvalpreventie. Is de staatssecretaris dat met me eens? En bovendien, nog even over het statiegeld. Een beloning is veel minder effectief dan statiegeld. Iets verliezen, geld dat je betaalt voor een flesje of blikje dat je niet inlevert, wordt door mensen veel meer gevoeld dan een beloningje krijgen. Dat blijkt uit onderzoek. En voorzitter, ik zie dat zelf ook bijna elke maand. Ik woon in Limburg, niet zo heel ver van de Duitse grens. En ik kom dan ook geregeld in Duitsland. En in Duitsland zie ik echt minder blikjes op straat liggen. Want Duitsland kent statiegeld op blikjes en die blikjes worden dus ingeleverd. Voorzitter, uit eigen waarneming en uit onderzoek kan ik dus zeggen, statiegeld werkt. Ook statiegeld op blikjes. En voorzitter, met die kennis in het achterhoofd moeten we ons huidige statiegeldsysteem niet alleen overeind houden, we moeten het uitbreiden. En met deze pilot lijken die doelstellingen toch een beetje uit beeld te zijn. Die pilot voorkomt geen zwerfvuil. Het richt zich op het opruimen van problemen die zijn ontstaan. En dat noemen we symptoombestrijding. Meneer Wassenberg, ook nog een klein minuutje voor u. Ja. We moeten concrete maatregelen nemen. De staatssecretaris heeft nog een half jaar de kans om de groene meerderheid in deze Kamer daarvoor in te zetten. Voer nou gewoon statiegeld in op kleine flesjes en op blikjes. Dat zet soda aan de dijk. Dus graag een reactie daarop van de staatssecretaris. Dan mijn laatste punt, voorzitter. Vorig jaar heeft de staatssecretaris de suggestie van de Partij voor Dieren overgenomen om de enorme berg afval op stations aan te pakken. Dat doet ze met een Green Deal. Ik hoor graag van de staatssecretaris hoe het daarmee staat. Maar we moeten en kunnen nog veel meer doen om afval te verminderen. Ik denk bijvoorbeeld aan wegwerpbekers. Kan de staatssecretaris vertellen hoe groot de jaarlijkse milieudruk van die wegwerpbekers is? Verbod op plastic tasjes is een groot succes. Moeten we ook niet geld gaan vragen voor wegwerpbekers? Want zo worden mensen gestimuleerd om hun eigen beker mee te nemen als ze onderweg bijvoorbeeld trek krijgen in koffie. Hoeveel grondstoffen zouden we daar niet mee kunnen besparen, voorzitter? Graag reactie van de staatssecretaris. Dank u wel. Ik dank u wel, de heer Wassenberg. U sprak namens...